niets, ik ben geen eendagsvlieg. Dit is voor schrijvers met een visie. Dit is voor schrijvers met principes. Fuck wat je ziet op televisie. Dit is niet zomaar iets, vriend, het gaat veel dieper. Je weet van niets, ik ben geen eendagsvlieg. Om te kunnen doen wat je wil, moet er een hoop. Dus doe dat dan ook. En zorg dat je zelf niet je toekomst verkloot. Ja, maar rustig aan, want druk te maken is niet goed voor je hoofd. Bewust geraakt, klus geklaard, maar wordt de moeite beloond. Yo, de boetes zijn hoog, maar nee, je laat je niet pakken. Want juist de schrijvers met een visie zijn de laatste die lachen. Tot laat in de nacht, met een zware tas, de straat in je zakken. Je gaat in je gang, je maakt het anders, daar ben je machtig. Yo, en aan het gezag kan je slecht wennen. Wegrennen maakt je verdacht. De aandacht verslapt, maar denk verder. En breng jezelf naar de next level. Want dat is de basis van alles. Je bent de baas van de dollars. Een zwaar lange tocht, met pieken en dalen. Het is lastig soms, respect verdien je later. En als het komt, zie je het vaker. Ja, en gasten snap je toch, waar wacht je nog op? Je kan iets als geen ander en dat maakt je untouchable.